Directeur Meskin ontkracht geruchten misbruikgelden pensioenfonds. Op social media is een bericht verschenen waarin wordt beweerd dat de regering gelden van het pensioenfonds Suriname heeft opgenomen en gebruikt. Michael Meskin, directeur van het fonds, geeft met klem aan dat dit bericht niet op waarheid berust. Het is volgens hem volledig onjuist. Er staat aangegeven dat hier gelden worden beheerd van gepensioneerde ambtenaren en particulieren. Het pensioenfonds doet geen zaken met particulieren, dat doet een ander fonds. In het bericht is ook aangegeven dat de gelden gestort zijn bij de FINA-bank. Het fonds werkt met de Surinaamse bank, ontkracht directeur Meskin de inhoud van de valse berichtgeving. Het volledig bericht kunt u lezen op www.deboodschap.nl. Today. www.deboodschap.today.